Afgelopen weekend vonden de NASCAR en LMV jachtraces plaats op Raceway Venray. Dit jaarlijkse evenement is uniek in Nederland. Niet alleen vanwege NASCAR, maar ook vanwege de baan. Dat betekent eigenlijk dat NASCAR uit Europa hierheen komt. Wij zijn de enige oval zeg maar, die dat doen. Dus ze rijden op meerdere verschillende banen in Europa. Maar de enige oval is hier in Nederland. En dat zijn wij. NASCAR is vooral in Amerika een populaire sport. Dus veel Europese races zijn er niet. Op dit evenement komen dan ook veel buitenlandse coureurs af. Vandaan uit Italië, Frankrijk, Engeland, Amerika. Eigenlijk van alles, overal. Bij de NASCAR races zat geen één Nederlander. Maar bij de LMV jachtraces had Barry Maas de prijs. En wat konden de winnaars nou precies winnen? Ze rijden allemaal overal op elke baan zoals ik al zei. En overal kunnen ze de winnaar zijn van die dag. En de baan is ook vernieuwd? Ja, klopt. Niet helemaal vernieuwd. We hebben wat aan de bochten gedaan. Dus de binnenkant als je inhaalt is nou net zo snel als de buitenkant. En dat was voorheen niet en dat is nou wel. Naast de races was er nog een Amerikaanse markt. Met daarnaast nog een show vol met Amerikaanse auto's. Deze keer hebben we een unieke combinatie gemaakt om zowel NASCAR als uit Amerika als de Amerikaanse markt te organiseren. Het is eigenlijk een treffen van verschillende auto's. De oude als nieuwe, als omgebouwde, alles is te zien vandaag. Gerrit Hille legt uit waarom dit nou zo'n speciale combinatie is. Ja, het is een unieke combinatie, tweeërlei. Eentje is dat we daar NASCAR races hebben. Hier hebben we dan de Amerikaanse auto's. Hier kun je de gehele Amerikaanse autogeschiedenis beleven. Het is hartstikke mooi, want je kunt hier een echt Amerikaans evenement kun je hier gaan bekijken. Je kan je hier je Amerikaanse auto tentoonstellen. Dan kun je iets echt Amerikaans zien waar je eigenlijk voor naar Amerika moet gaan. Dus ik denk dat het een hele goede toekomst heeft, want hier kun je iets zien wat je nooit nergens kan zien. NASCAR race en de gehele autogeschiedenis. Hoe mooier kan je het hebben? Voordat ze de champagne mochten laten ploffen, maakten de winnaars nog een ererondje op de binnenbaan.